werden we toch net in Vlodrop aangesproken door een mevrouw die zegt... A, we wonen heel bijzonder, want we kijken uit op een kasteel. Nou, dat zie ik door liggen. En B, mijn man kan zich in geuren en kleuren van alles vertellen. Nou, ja, dan ben ik al nieuwsgierig genoeg. We moesten heel door de poort komen. Goeiedag. Goeiedag. Wordt je al geïnformeerd? Ja, dat verlaai werd gezegd u bij Jos. Hi Jos, ik ben Bas. Ja, dat weet ik, ja. Ik begreep, je ziet een regelmatige kieker van ongeveer. Jawel, Ja? we kijken toch wel regelmatig, ja. Ja, Nou, ze hadden ons een mooi uitzicht ja ik kom maar kijken. beloofd. Achter het kasteel, de achterkant eigenlijk. We kijken altijd tegen de achterkant van het kasteeltje aan. Oh, dat is niet verkeerd. Dus zit vlak trek aan de tuingrens dat. En nou het ook wederhelft het me beloofd dat je in geuren en kleuren van alles kunt vertellen. Oh, van alles kan je vertellen. Ja, dat kan ze altijd gewoon zeggen, ja. Want is ze nou ondergedoken of zo? Ja, die is nu weggedoken, ja. Ah, oké. Hey, maar zij spreekt geen Limburgs. Nee, die is niet van hier. Waar komt ze dan wel? Die komt meer van de kant van, Zevenhoven, Monsterdijk aan, uit het Groene Hart. Monster, help me even, waar leed dat dan? Dat ligt, Den Haag. Oh, oké. Monster heb ze er vlakbij en dan Zevenhoven, het ligt er wat verder vanaf, half aan de Rijn. Uit die regio. En ziet geen van hé? Ja, niet van Vlodrop. Nee? Maar wel van Limburg, maar aan de andere kant van de Maas zeggen we altijd. En dan hebben we het over? Hunsel, Ah, dan zit je ook wel lekker geweest. ja, in Hunsel. Ja, ik ken wel mensen in Hunsel. Mm. Ook een schoon dorpje. Jawel, maar we wonen nu pieken 19 jaar, ja. Ja, omdat ik heb leren kennen in de omgeving. Via het werk eigenlijk. Want je hebt in de bouw gezeten, zei ze. Ja. Ja, ik weet nog niet alles, maar ik weet wel een paar dingen. Ik was aan het werk en een klein kinderen, ik was dan even ging ze poetsen. En dat is op die manier. Ah, Die oké. heb ik kennen eigenlijk. Want wat deed je precies? In de bouw iets? Ja, ik heb meer aan de uitvoering gezeten. Ja. En wat betekent dat dan in de Ja, uitvoering? leidinggevend eigenlijk. Oké. Ja, dat is grotere bouwwerken. En daar, onderaannemers en alles aanstuurs eigenlijk. En doet je dat nog steeds? Nee, ik ben nu afgekeurd. Oh, Sinds eind december ben ik klaar eigenlijk. Afgekeurd ben vanwege de ruk. dat huurt ze toch druk, hè? Dat mensen, Ja, ik heb een wervelkanaalvernauwing. Dat klinkt heel pijnlijk. Ja, ik heb al 4 keer een pijnbehandeling gehad. Ja. Wie geeft dat dan? Een pijnbehandeling? Ja, Wat doen ze dan? Ja, dan leggen ze zich op de tafel en dan gaan ze met een naald naar de zenuwen toe om die zenuwen lam te leggen eigenlijk. Dus, en de nood zit iets waarmee ze dan de Nee. zenuw uitschakelen of zo? Ja, stroom zet ze op de zenuwen. Het is een uitstraling van tinteling in de been tot in de voet. Dat hebben ze nog nooit meegemaakt, dat soort dingen. En en zo door schakelen ze zenuwen voor een bepaalde tijd. Het duurt meestal, ja. Het ligt eraan hoe ze zelf ermee omgaan. Maar anders, 1 keer per jaar moet ik dat ook doen. Hè. De eerste keer leek me heel akelig. Ja, dat is ook heel akelig. Ja. En dus de ene keer tegenover de andere keer is het verschillend. Dat het meevalt of tegenvalt eigenlijk. En dus, maar ja, goed. Als ik me daarmee kan behelpen, dan Ja, want ben ik tevreden, ja. je stond nou toch netjes... Jawel, ik kan dus zo lopen, alles dat gaat ook goed. Maar ja, goed, dat is door de jaren heen leer je ook met omgaan met pijn eigenlijk dan, ja. En, ja, het eerste met leven eigenlijk, dat zeggen ze. Dan denk ik bij mezelf, eens de ergens
chronisch last van heeft, die moet zorgen dat de afleiding heeft. Ja, ja. Lukt dat bij jou? Jawel. Dat lukt wel, ja. Wa- Gewoon regelmatig wandelen of zo, ja. Ja. Alleen nu, het kooienbeer, dat is dan minder dan, hè. Ook voor de rug dan? Ja, dat is gevoeliger dan, hè. Ja. Ja. En als je dan niet gaat wandelen, wat doet je dan hier? Ja, je doet eens wat klommelen en ja. Precies, ik heb een tuin hier en voor nou een tuin, dus ik kan nog wel het vooruit met gras maaien. En, Ik ga ervan uit dat geen niet degene ziet die op de trampoline springt. nee, dat is voor de kleinkinderen. Dat is voor de kleinkinderen. En het verleden deed ik dan in de zomerdag trampoline er vanaf. En dan kwam er zwembad op te staan. Ah, oké. Daarvoor is dat zo recht gemaakt, omdat de tuin niet zo afloopt. Is dat, heb ik dan een vlonder gemaakt dat dan, ja, ik daar een zwembad op kan zetten dat het recht stuit, anders dan staat het je scheef. Maar wie oud zien de kleinkinderen nou? De oudste is 18. Oh, dus dan Ja, hoeft dat badje niet meer. dadelijk 19 en de jongste zijn 2 en 3. Oh, Ja. Die werden dadelijk 3 en 4 binnen een paar maandjes. Hè. dan is zo'n badje nog wel handig. Ja. Ja, dat is wel fijn, ja. Zo'n grotere van 3,60 meter doorsnee. Dus, Hey, is er toch nog even... ja, je kunt toch even boete kijken. Even kijken, ja. Even kijken. Maar hoe lang zit je samen? We zijn ja, iets van 22 jaar of zo samen nu, hè. 23 geloof ik, ja. Som den doen. Ja. Dus En Ja. de kleinkinderen woonden ze een beetje in de buurt? een herten. Oh. Dat is niet zo. Op de vesten wonen ze. Overvesten. Ja. Ja. Is het op het park? Nee, niet niet op op park. Nee? Nee. Nee. In die nieuwe buurt is die dat nieuwe eigenlijk. buurt, Oh, die heet Overvesten. zo. Ja. Ja. Die heet Ja. zo daar, ja. Ja. En als hij gaat wandelen, dan wandelt u mee? Ik wandel Die is- wel mee of ik werk. Of die is werken dan, hè. Ja. S'morgens doet hij nog werken. Dan. Ik werk in de Bossenhof in Herkenbos. Als zorgondersteuner. Oh, lijkt me leuk. Heel leuk werk. Ja, want hoe ondersteunt u? Ja, door het maken van het ontbijt. Dat soort dingen eigenlijk. Huishoudelijke taken een beetje. Oh, dus u legt de bewoners in de watten. Ik leg ze in de watten, ja. Ja, juist. Ja. Maar dan u serveert een ontbijtje voor de mensen, maar Ja, maakt u Op ook... de PG eigenlijk. PG-afdeling. En wat is dat voor afdeling? Het was voorheen gesloten, maar we hebben nu een open deurenbeleid. Oké. Dat wil zeggen dat ze dan na 10 uur van de afdeling af mogen. Oh, Nou, dat zijn mensen met dementie eigenlijk. oké. Is dat... levert u dat veel vreugde op? Want ik kan me ook voorstellen Heel dat het heel moeilijk is. Ja, je hebt wel steun van je collega's nodig in bepaalde situaties natuurlijk. Hè? Heeft u altijd in de zorg gewerkt? Nee, ik heb ook een eigen bedrijf gehad met mijn ex-man. Oké. Dat is 24 jaar geleden zo'n beetje. Oh, dus dat Ja. was vlak voordat u hem leerde kennen? Ja, want ik kom zelf uit de buurt van Alphen aan de Rijn Ja, eigenlijk. ja. En voor ons bedrijf zijn we toen hier naartoe gaan verhuizen eigenlijk. Wat was het voor Een internetbedrijf, computerbedrijf. Oh, dat is iets totaal anders. Heel iets anders, ja zeker. Ja. Hé, maar wat vindt u het leukste aan uw werk? Ja, de dankbaarheid van mensen. En dat je ze toch een beetje rust kan geven eigenlijk. Ja. Dat doet me heel goed. Ja. Hey, en met z'n tweetjes, wat zijn de leuke dingen die jullie samen doen? Oh, we gaan heel graag een weekend weg. Ja. Naar de Gerardeshoeve, hè Jos? Ja, daar gaan we wel geregeld naartoe, ja. In Zuid-Limburg, ja. Het Heuvelland in. Ja, Het Heuvelland in, ja. Heijeraad. Oh, wat grappig. Heiraat is dan... Ja, daar ligt die Bij al. Ja, dan weet ik dat hij... Bij Epe. Ja. En het Heuvelland,
dat brengt toch ook rust, Ja, natuur. rust. Ja, Ja. de natuur, daar Ja. houden we van. Ja. Ja, Dus het autootje in en dan... Ja, Ja. we hebben ook voor op plein nog een andere auto staan. Deze Ja. gebruik zie meestal voor het werk dan. Hè. Ah, oké. Dan Ja. zet u op oprit neer, dan ja, nou met dit weer. Of ze niet te krabben 's morgens of niks, dan kunnen ze instappen en Oké, aan rijden. ja. En dan weekendjes. Dat betekent ook met een overnachting. ja. Ja, een paar overnachtingen ook meestal wel. hè. Meestal een paar overnachtingen. Ja. Ergens Ja. een bed and breakfast of zo. Nee, Nee? nee, dat is gewoon een hotel, ja. En met oud en nieuw zijn we weer in. Waar waren we geweest? Ze hebben een kasteel Doenrade geweest. Doenrade, ja, was dat, ja. Ja. Kijk. Dus dat was ook heel fijn daar. Dus aan de ene kant is het mooi om mensen iets te geven, maar Ja. aan de andere kant is het, moet je jezelf ook niet vergeten. Ook verwennen, ja, zeker. Op dat Zo gebied. is dat, ja. ja. Blijven doen, hè? En lekker. Ja, Liever geneten, hè? ja. Lekker.